komende 20 minuten neem ik je bij mij. Op een reis naar de Saanse Schans. Dus fietsen erop en ga met die banaan. En wat mooi dat je hem direct weer bij binnen. Hè? Leuk dat je hem zag. We huis Knauske krijgt boeten de drokte parkeert. Nou, 5 minuten erin, dan ben we er. De Saanse Schans, dit maar het wel. Nou, je wint wel ongeveer bleun, hè? Bij de Albert Heijn, weet je hem nog? Hierbij gaan we verder de Saanse Schans in. Al je de riem vast, want dan gaan we weer op pad. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. De Saanse Schans. Vorige keer ik zei dat er iedereen was om iets aan het dorp te komen. Nou, dat is natuurlijk net zo. Ondanks dat er iedere dag bezoekers komen van over de hele wereld, is het goed om te weten dat er in het dorp nog steeds mensen wonen. Dit is het Klokkenmuseum. En zo volle klok nog je binnen, had ik er nooit in je room te zien. Jelwijs in de 19e eeuw begon de industriële revolutie hier in de Zaanstreek. Wat je hier de dijsjoch op de Saanse Schans is hoe een wen en burgergemeenschap er in de Zaanstreek doe uitzegt. Alles refereert naar de tijd van doe. Boerderijen, paden, houten huizen, pakhuizen en moens. Maar zelfs de sletten en de akkers. Ja, je gaat hier even weer om in de tijd. Even terug in de tijd. De Saanse Schans is een in 1963 opgerichte historische Saanse buurt in de gemeente Zaanstad. Met daarheen verplaatste rijksmonumentale houten gebouwen en industriemolens uit de Zaanstreek. In de loop der tijd is het aangevuld met diverse cultuurhistorische musea, ambachtswinkels en horeca. Nou, dat dus ongeveer. En kun je het nou mooi treffen? We hebben er een heerlijk centje bij. Ik laat je maar genieten van de beelden, want de beelden zijn vaak meer dan woorden. Je wil net weten hoeveel foto's dat er maken worden. En dus doe wij het ook maar.
treasure house. Je valt hier van de ene verbazing in de oren. In de winkel van Sinkel is alles te koop. Nou, dat was hier dus ook het geval. Een kistje met houtjes. Ja, waar had er vroeger net het treedrieden op leerd? Wij in ieder geval wel. Maar de man van dit winkeltje had ik even een praatje gewoon. En hij kon inderdaad bevestigen wat ik aan het begin van deze vlog al zei. Alle huizen worden in principe naar bewoners terug, de gewone vaste bewoners.
Je bent in het Klompenmuseum. Ja, ik wil apart hier om te zien hoeveel soorten klompen dat er binnen. En op gezette tijden houden ze hier demonstraties. Nou, dat doen ze in deze ruimte. Ik wil net dat ik ooit zo volle klompen jongen als hier. En een stukje wat rustig is. Nou kan ik me zo voorstellen dat je hem denkt van nou, daar hoef ik niet mee heen. Maar niks is minder weer. Het zul je simmers waarschijnlijk nog drukker wijzen als nou, maar het is zeker de moeite waard. Hendrik Willig. Je komt hem overal zien. 2 cheesefabrieken had er. Eén in Katwoude en de Grutte die zit buis in het Jereveen. Zou je er iets zien, maar neem me dan weer op binnen. Ik heb het hele tijd. Hendrik Willig maakt het als familiebedrijf al sinds 1974 de Goudse Cheese. Deze kan in meer dan 30 eigen winkels dagelijks spreun worden. De cheese van deze beste man door de hele wereld door. Nou, wij hebben in winkels in Amsterdam ook alles spreun. Best wel lekker trouwens, hè? Maar hier slaan we even door. Dit is toch wel weer nu, is het? Het is hier, maar het is helemaal verticaal een mooie dakpan. Oh ja, daar steekt natuurlijk helemaal net bij stil. Maar dat ken ik, mijn moeder. We zullen eens even binnen zien hoe ze dat doen.
Nou, dan maken we wat toeren uit, Harry. Maar ik ben heel stijl trapje naar beneden. Kijk, gelukkig ben ik nog jong. En in deze moenen maakt ze dus verven. Maar hoe doen ze dat dan? Nou, dat zullen we hier. Het waait net hard genoeg en de stien die rem je de wieken te bot aan. En daarom wordt het spel hier even uit het werk halen. We weten nu hoe ze toen verf maken. En met deze kennis maakt ze een einde aan deze vlog. Bedankt voor het zien weer en tot de volgende keer, hè? Want dan ben we weer op paard. Vergeet het net te abonneren, hè? En vond je deze vlog leuk? Doe dan even een toekomst heen. Dankjewel alvast. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard,